accessories die ik jullie ga brengen. Doe gerust mee met mij en we zullen gaan beginnen. Let's go! We beginnen met de warming-up van 3 minuten waarbij ik 1 keer mijn lichaamsgewicht trap. Daarna volgt de warming-up van 12 minuten waarbij ik 2 keer mijn lichaamsgewicht trap. Vervolgens beginnen we met het echte werk. 10 keer 30 seconden 6 maal mijn lichaamsgewicht met 30 seconden rust ertussen. Tussen de 2 intervalsessies is er 10 minuten herstel waarbij ik 1,5 keer mijn lichaamsgewicht trap. Nu begint de tweede intervalsessie, hetzelfde als de vorige, maar je zult zien dat ik het hier lastiger heb. Nu volgt er een cooling down van 12 minuten waarbij ik 75 watt trap. Om te eindigen trappen we 3 minuutjes rustig uit. We zijn begonnen met een korte opwarming van 3 minuutjes van 1 keer mijn lichaamsgewicht. Ik ben 1,33 meter en weeg 37 kilo. We gaan de volgende naar 2 keer mijn lichaamsgewicht. Dit is omdat mijn benen zouden gewoon komen en iets meer spanning die erop zit. Maar ik blijf nog wel altijd in zonder twee dagen. De bedoeling is dat mijn hartslag onder de 143 blijft. Zo zit ik nog altijd in zone 2. Dat is een rustige duurtraining. We'll be right back.
wattage. Maar nu zit ik nog altijd in mijn opbouwfase. Van deze intervalsessie beland en ik neem nu al volop van deze recuperatiedruk.